Je had een waanzinnige kroeg op het Rembrandtsplein. Ja. Maar die is niet meer voor jou, heb ik begrepen. Nee, vanaf 1 januari afgelopen jaar ben ik eigenlijk tussenuit gestapt. In zoverre, ik heb er nog zijdelings al een beetje mee te maken natuurlijk, omdat mijn naam er nog steeds op staat. Maar ik was er al niet zo heel veel mee bezig, omdat ik eigenlijk op de achtergrond alles deed. Dus ik vond het eigenlijk wel lekker als ik de verantwoordelijkheid een beetje over kon dragen aan een ander. En aangezien ik alleen maar met de zaak bezig was en geen tijd voor andere dingen had. En eigenlijk niet aan het werk was daar. Dan denk ik, het is wel lekker als een ander het doet. Ik heb echt een radicale streep gezet onder alles wat ik aan het doen ben. Dus ik heb mijn huis verkocht. Ik ben verhuisd naar een ander appartement. En dat zeg ik al, de zaak verkocht. Ik ben met nog een paar dingen bezig. Dus ik denk, voordat het straks... laat ik het zo zeggen. Ik had met mijn vrouwtje een gesprek. En toen zei ik al van... we kunnen wel wachten dat we 65 zijn om te gaan genieten. Ik zeg, maar dat lijkt me toch veel leuker en veel beter om te zeggen van jongens, nou, misschien moeten we nu die stap al zetten en gewoon nou een beetje lekker gaan genieten. We hebben best wel 27 jaar in die zaak gestaan. Ik zit 30 jaar in het vak. Ik denk, misschien wordt het wel tijd om een klein beetje meer tijd aan mezelf te besteden. Af en toe.